Wielst heel Nederland maar dit zachte water op uitgiet, is Piet Paulusma dwaande maar het afskier van SBS. Komende maandag zal hij bij de Alversterrenhal in Ljouwert na 23 jaar het allerlaatste waarbericht presenteren. Het viel daar ondanks nog wat onwennig. Dus stellen, je bent natuurlijk jaren om voor SBS het waarbericht te doen. En dat uiteindelijk haast elke dag. En dat verhoort het dan. Wat binnen de reacties van de mensen erop? Waar we komen, wie er binnen, iedereen snapt het. En dat komt ik omdat we anders net, het is mij nooit verteld waarom. Na de strenge winter en de Alversterrenkoorts van jontje 96 waard Piet Paulusma terug de commerciële zender binnenhellen. Ja, toen ik de kamer zo hier is dus een bekende Nederlander. Ik dacht, ja, hou op, ik kom hier alleen maar van mijn hobby en beroep maken. Want het dien, ja, ik hier net verwacht dat het zou in de zoen. Dat wil zeggen, wist ik best vaak op een foto, of vaak voor een handtekening, nou is het vooral foto. En selfies, ja, het zei zo. Heb ik geen moeite mee, want dan wil je de mensen niet naar je sjuggen. Hij luidt maar zijn waarbericht alle dagen 1 miljoen sjoggers. De waarman zocht als eerste de mensen op, bij gelijks op campings. En eindigen alle keren met ontmoen. Ja, want morgen is begonnen. Bij SBS doe ik zei van, ik ben Fries, ik kom vanuit Friesland. Ik wilde wat Fries zien. En toen zeiden ze mij, wat zeggen jullie tegen tot morgen? Ik ben Mark Veller en Sean Mentens. Nou, ik zei, ontmoen. En zo moet je elke dag zeggen. Op een half jaar zegt hij in Nederland het. Nou, hoe mooi is dat? Dat zijn dingen die kist net produceren, kist eerst net zeggen, het rint zat rint. Paulusma, die het verste waarman van de omroep bloot, is toens die 2 januari voor het eerste december zijn werkjouwer, Max. We gingen gewoon met een campingsbraderie en we gingen naar de Wijzezee en terug. Hoe sluist dat af? Nou, ik sluit gewoon aan mijn ontmoen.